Onze eerste tijd in Portugal was niet precies wat we ervan hadden gehoopt. Deze ronde hoor ik heel veel zuchten en kreunen. Het wil allemaal niet zo. Die dagen heb je ook. Ik kan niet precies uitleggen wat het was, maar we voelden het gewoon niet. Misschien dat er iets in de lucht hing. Kijk hoe vies. We hebben hier 12 nachten geslapen. En we hebben hier 12 nachten ook amper geslapen. Misschien is de Algarve gewoon te druk voor ons. We besluiten door te reizen naar het binnenland van Portugal. Hoe ging het, schat? Ik ben kapot. Ja, het was een intens ochtendje. We wilden om 10 uur weggaan. Het is nu 11 uur. Nou, het valt ook wel mee eigenlijk. Ik ben alleen geen ochtendmens. Dat is wel lekker, hè? Dat is wel chill. En we zijn ook zo laat begonnen. Maar ook daar ging het nog niet vanzelf. En voor alle mensen met een automaat, even een kleine tip. Als je ooit gesleept moet worden, zet hem dan niet in zijn neutraal, maar in de D van drive. Anders blijft namelijk de handrem erop zitten. Ik doe het even voor. Zo moet het dus niet. Hoe gaat het, Mop? Ja, beter nu. Moet je huilen? Oh, nee, hij is zo weer uitgeduwd, joh. Dat is het voordeel aan een Jeep, is allemaal plastic. Net toen we eindelijk een beetje geland waren op onze nieuwe plek en konden genieten van de natuur en het schitterende uitzicht. Het is even zweten, maar dan heb je wel wat. Kregen we een telefoontje van mijn vader uit Nederland. Een telefoontje waar we al een paar maanden bang voor waren. De gezondheid van mijn vader, die al niet goed was, ging verder achteruit. Hij vertelde mij dat de laatste weken van zijn leven waren aangebroken. We maakten direct alles gereed om met de caravan terug te kunnen gaan naar Nederland. Een rit van ruim 2300 kilometer. We maakten een plan om ongeveer 400 kilometer per dag te rijden, met af en toe een rustdag, zodat we binnen een dag of 10 terug zouden zijn. Met de caravan gaat het nou eenmaal niet zo snel als met een normale auto. Maar de realiteit haalde ons in. Nou, naar beneden gaat makkelijker dan naar boven. Nog diezelfde dag ging de gezondheid van mijn vader verder achteruit. En was het spannend of hij de nacht zou halen. Op naar Nederland. Met de hulp van de vriendelijke Nederlandse eigenaar kregen we een nieuwe plek op de camping, vlakbij de poort, zodat we 's ochtends vroeg, zonder andere campinggasten te storen, konden vertrekken. We hadden 2 opties. Of morgen gaan we of rijden of vliegen. Dan moeten we nog even kijken hoe de nacht gaat. Maar voor vannacht staan we in ieder geval hier. Gelukkig kwam er voor nu niet nog meer slecht nieuws. Dus we besloten 's ochtends vroeg in de auto te stappen en te gaan rijden. Feel it now every time I leave. It hits me hard and it cuts me deep. I'm 1,000 miles from happiness. 1,000 miles from you. Eerste tussenstop in Portugal. Hier is lekker een broodje aan het maken. Lukt het? Jazeker. Lekker broodje kaas. Broodjes van gisteren, maar met een beetje koffie krijgen we het wel weg. It's 1,000 miles of loneliness. 1,000 miles from you. Every mile on my map leads to you. It leads to you. Every mile on my path leads to you. It leads to you. I'm not around, but I'm not gone. I miss the bed you're sleeping on. I'm 1,000 miles. En het was weer raak. We hadden weer een storing onderweg met de auto. Maar Ik hoop dat het door de koelkast komt. Die zorgt alleen maar voor ellende. Maar... ja, de koelkast is sowieso nog steeds kapot na al die maanden.
regent. Maar het is wel een mooie omgeving hier. Maar man, het gaat niet vanzelf. En we rijden weer door. De stekker van de koelkast is eruit. En hopelijk verdwijnt nu ook de storing. We zijn al bijna 11 uur onderweg. En we besluiten een camping te zoeken op de route. Even voorbij Salamanca vinden we deze prima plek. En voordat we morgen doorgaan kunnen we ook nog even langs het benzinestation die naast de camping zit. We gaan daar tanken, gaan we broodjes halen, koffie halen en dan gaan we door. Jess heeft de sleutel nodig. Het is 6:15. We gaan zo weer door richting Frankrijk. Geen plannen. Ik maak geen plannen meer. Heb je zin in vandaag? Nou, zien. Ja. Ik hoop dat de auto ook blijft doen. We gaan even lekker bakkie halen. En brood voor de dag. Voordat we gaan rijden. Ja, het is of koffie met melk of een espresso. Moet een espresso. Ja, dag 2 van onze terugreis naar Nederland. De koffie gaat bij het benzinestation. En een stok brood, vers, warm. En we staan hier bij Salamanca. We hebben gisteren ruim 600 kilometer gereden. Het gaat allemaal niet zo snel met de caravan, maar we hopen vandaag weer zoiets te rijden. En dan binnen een dag of 4 of 5 terug te zijn in Nederland. Dus cheers. Let's go! We beginnen onze rit met een nieuwe storing. We worden flink getest. Hoeveel storingen wil jij hebben? De motorstoring van gisteren is nog steeds niet weg. Maar we krijgen nu ook een melding dat de bandenspanning te laag is. 130 op de vluchtstrook. Nou ja, zo hard kunnen we niet. Nou, Weer even volle tank. van de tank, bandenspanning op orde. Nou hebben we de luchtdruk geregeld, maar zit die weer veel te vol. De luchtdrukmeter was kapot. Gelukt! Joehoe! Ideaal zo'n pomp, nu al zijn geld opgebracht. Nou, ik hoop dat we nu echt even door mogen. Het is inmiddels 9 uur. We zijn 2 uurtjes onderweg. We hebben nu 100 kilometer gereden. Broodjes gemaakt. Bandenspanning goed. Vamonos. Alleen de olie nog. Maar Ja. dat is voor een later moment. Inmiddels is ook nog het olielampje gaan branden, maar dat laten we even voor wat er is. Volgens mij hebben we alles nu wel gehad. Toch? Life goes on, life goes on. Ik ga hem nu snel pakken. Joe! Kan dat ook? Was die hieruit gegaan? Ja! En dan heb ik hem goed vastgedraaid tijdens het rijden. Nee, deze zit helemaal los. Dat is er bijna af. Kijk dan. Ja, nee, maar hij was eraf. Daar was hij eraf. Oh. Dus ik heb hem tijdens het rijden proberen vast te draaien. Nog een uitdaging. Oh, wat dan? Nee, dit. Oh, ik denk er komt er nog een bij. Kijk hoe we erbij zitten. Dit ziet er niet uit. Nee. Kijk, nou die zit weer vast. Let's go. Ja. Gisteren tijdens onze eerste rit begon het motorlampje opeens te branden. Dus we waren eigenlijk bang wat we in het begin in Andorra hadden, dat we niet meer konden schakelen. Nou, gelukkig viel dat mee, maar we wisten eigenlijk niet wat het was. Dat heb ik gisteren even gegoogeld, want alle garages zijn niet dicht in Spanje, want er zijn 2 feestdagen. Dus ik ging even googlen en het zou kunnen dat de koelkast van de caravan de accu leegtrekt van de auto. Dus ik heb gisteren alle stekkers losgetrokken. En dat lijkt te helpen, want net tijdens de rit is gelukkig het lampje vanzelf uitgegaan. Dus we zijn nu storingvrij en de spiegels zitten er nog aan. En we gaan weer door en hopen blijft het nu even rustig. Dus fingers crossed. De eerste 1000 zitten erop. Even na 2 uur 's middags rijden we Frankrijk. Het regent al een paar uur en het lijkt ook niet meer droog te worden vandaag. Nou, inmiddels zijn we in Frankrijk. Droevig weer. Maar wel lekker wat kilometers kunnen maken. Nu even koffie. Nou, wat eten. We besluiten een camping te zoeken in de buurt van Biarritz.
We zijn weer op de camping. Lekker troosteloos weer. Heel krap. Dat na een reisdag is best pittig. Maar we stoppen hier en dan gaan we morgen weer door. Man, oh man, wat is het krap. Maar rokt het maar even. Oh nee, toch niet. We hebben de camping weer verlaten, want er was nog maar 1 plek over. Die was veel te krap en stond half onder water. We gaan dus nog even verder zoeken. Storing 344 van vandaag. Even een bandenspanning. En we zijn toch weer door, want die camping was gewoon niet te doen, hè? Nee, we hebben even een rondje Biarritz gedaan, gewoon voor de lol in de spits. Oh, hartstikke leuk. Verschrikkelijk. Maar, Wat een ellende. Dit is dag 2 van de reis. En ik kan al 2 dagen even lekker janken. Huilen. We dachten even camping in de buurt te zoeken, maar dat was niet echt een goed idee. Nou, 20 kilometer is een benzinestation. Daar gaan we nu heen. Even de spits beneden, denk ik. En dan gaan we even de bandenspanning checken. En bandje nummer 2. Maar dit werkt wel grandioos. Dus die is alle 4 even. Oké, geen geld maar spullen, zeggen we dan, hè? Ja, toch. Klaarmaken voor de nacht. Nou, dag 2 van onze terugreis zit er bijna op, hoopten we. Althans, de dag is bijna voorbij. We hebben denk ik 12 uur gereden vandaag. Ging eigenlijk hartstikke goed, een paar storingen gehad, maar dat zijn we inmiddels wel gewend. We dachten alleen hier een camping te vinden, net even onder Bordeaux. We zitten al in Frankrijk, alleen alles zit vol. Jess heeft net 4 campings gebeld, ik heb een camping gebeld. We zijn zelfs naar een camping toegereden, die had nog 1 plaats. Maar die was eigenlijk veel te krap, dus toen wilden we gelijk weg. En nu staan we maar op een benzinestation. Even onze rust te pakken. Jess is lekker aan het koken. Gelukkig had ze wat maaltjes voorbereid. Want in de restaurants is ook alleen maar broodjes te vinden en croissantjes. En die hebben we al genoeg op vandaag. Dus we gaan hier even onze rust pakken. En dan willen we een paar 100 kilometer doorrijden. Pakken we ook weer even onze rust bij de grote rustplaatsen. En dan zo komen we de nacht hopelijk door. Maar niet onze eerste keus, maar we maken er wel weer wat van. Dus komt goed. Na 2,5 uur in de nacht hebben gereden, besloten we dat het verstandiger was om even onze rust te pakken op een rustplaats. We pakten 3 uurtjes slaap totdat het weer licht werd en vervolgden onze rit terug naar Nederland. De camping in Nederland, waar we terecht kunnen, is tot 7 uur 's avonds open. Dus het zal spannend worden of dat we dat gaan halen. Veel soepeler had het niet kunnen gaan deze dag. We hadden geen nieuwe storingen en geen files. Even na 6 komen we aan op de camping. Nog even de caravan op zijn plek zetten en dan eerst bijkomen van deze 3 intense dagen. Nou, 3 dagen gereden. 2400 kilometer. Helemaal gesloopt nu. En dan zit je uitzicht. Niet verkeerd voor vanavond. Een jaar geleden hadden we nooit gedacht dat we nu weer terug zouden zijn in Nederland. Maar doordat we het hebben van een plan hebben losgelaten en toch de sprong in het diep hebben gewaagd, voelen we nu de vrijheid om op de juiste momenten daar te zijn waar we willen zijn. En we zijn heel dankbaar voor de laatste weken die we hebben kunnen doorbrengen met mijn vader. Onze droom van het hebben van een huis in het buitenland is onveranderd. Maar afgelopen jaar heeft ons ook geleerd om je niet blind te staren op het einddoel, maar vooral te genieten van de reis ernaartoe.